Jon? Hier is nog met de zeur nog niet krabbel. Ja, krijg nog? Ik kan zijn het doen weer. Hijs politie band. Jullie daar je Twitter. Twitter is volle mooi dan het Hijs. Lekker kwarte berichtjes, lekker rap. Je kan er iedereen in de gaten houden. Ik kan zelfs Duitse. Welke kroeg? Ja, wat hè. Ik kan zelfs Lieke van Lexmond, Jolante Kabouw van Kuisbergen en Katja. Katja, die met die dingen typen. Vanzelf. Als we op Twitter zitten loeren of zo. Boah. Dit is dus een mooie retweet. Ja, wat hè. Ik heb een Twitter, hè. En dat zei ze net eventjes niet. Wat is die naam? Die van mij? Het is ik natuurlijk net idee. Dan volg je die net, joh. Ik heb toch al meer dan 50 volgers op mijn Twitter-account. Dus. Net mee, hè. En de meeste merken naar pornosterren.